Alice, je hebt een boekentip voor ons, hè? Het Land van Thorn. Het kan geen toeval zijn. Nee, zeker niet. Het is gerelateerd aan het onderwerp uiteraard. En het is een historische roman van Rianne Voet. En zij heeft onderzoek gedaan en zij maakt een mooie mix van fictie en waar gebeurde zaken en feiten. En aan de hand van Anna, zij is de vondeling gelegd bij de dames van Thorn. Zij groeit daar op en je volgt haar, je krijgt een gevoel bij haar, maar je krijgt ook veel historie mee. Je loopt nooit meer door Thorn met hetzelfde gevoel als je dat tot nu toe gedaan hebt. Want door de ogen van Anna leer je alle prinsessen die je in de tentoonstelling ook kan ontmoeten, kennen. En je ziet dus ook de andere kant van al die rijkdom en glamour. Hoe is het om echt om daar te zijn? En het is eigenlijk daardoor een mix van spoorloos, verborgen verleden en ook een beetje Dan Brown. Want eigenlijk wil Anna weten wie zijn mijn vader en moeder. En daar komt ze achter. En dat laat ook zien dat die dames niet allemaal zo braaf waren als ze opgevoed werden. Er gebeurde natuurlijk wel eens wat. En dat is ook mooi om te lezen. Want dat is net zo goed waar gebeurd. Nogmaals, het is een debuut. Het is een historische roman. En neemt je helemaal mee. En door de mix van waarom iets gebeurde en hoe het gebeurde, zul je meer genieten van Thorn, van de mooie tentoonstelling. Want daar leer je al die mensen in het echt kennen die je in het boek ook al hebt leren kennen. Het is een zeer erg goede aanrader. En je hebt nog meer boeken meegebracht, hè? Ja. Ook uit het Limburgse. Met een Limburgse link, want het heet De Heks van Limbricht. En het gaat over Entgen Luiten. En Entgen is eigenlijk een andere naam voor Anneke. Een koosnaampje. Ja. En zij is in Limbricht. Zij is daar een eigenzinnige vrouw. Ze volgt niet de man. Dat zien we ook bij die dames in Thorn. Ze denkt voor zichzelf, ze is intelligent. Ze heeft ook wat meer kennis van kruiden en de natuur dan de anderen. Mensen komen voor hulp naar haar toe als er iets is wat ze moeilijk vinden om op te lossen. Ze helpt daarbij en langzaam maar zeker gaat dat ook tegen haar werken. Er zijn mensen, vooral mannen, van de kerk en van de adel, die haar als een gevaar zien. Ja, het loopt eigenlijk niet goed met haar af, want het heet niet voor niks de Heks van Limbricht. Ze wordt op een gegeven moment voor de schepenbank gedaagd. Ze wordt beticht van hekserij en kwade tovenarij, hoe ze dat zo noemen. En uiteindelijk moet ze zelfs tortuur ondergaan. De inquisitie komt erbij, ze wordt gemarteld. Ik kan het niet mooier maken, dat is het. Maar, en daar is het mooie aan het verhaal. Als je het leest, je gaat van Entgen houden, want ze houdt vol. 3 maanden lang zit ze in een kerker, moet ze van alles ondergaan. En ze verraadt niemand, ze zegt ook niet dat ze een heks is. Ze blijft bij de waarheid. Dat is prachtig. Ik heb er net niet bij gehuild. En toen ik hoorde dat ze in Limbricht een Entgen-Luitenstraat hebben gekregen in 1999, daar ga ik eens een keer naartoe. En ook naar het kasteel van Limbricht. We blijven bij de vrouwen, want het volgende boek gaat over Tante Mie uit Roermond. Ze leidde volgens mij een familie op voor witwaspraktijken. Ja, en na 2 historische romans dacht ik, nou moet er ook wat spannends komen. Een thriller, dit is voor man en vrouw super interessant, die historische ook trouwens, maar dit zeker. Want wie kent nog niet de serie Undercover op Netflix? Ik moet eerlijk bekennen, ik kende hem niet, maar ik kende natuurlijk wel Tom Waas vanwege zijn reisprogramma's. En het leuke hieraan is dat dit boek is een prequel, dat gaat vooraf aan alles wat er al op Netflix is geweest. Dus als je hem volgt, heb je gewoon nog even langer van Tom Waas te genieten. Het is geschreven door Hugo Luiten en dat is de Limburgse link, want hij komt uit Nieuwstad, woont in Heel en Antwerpen en schrijft thrillers. Hij is ook al genomineerd geweest voor de Gouden Strop en heeft al een zilveren strop gewonnen en mocht dus deze schrijven. En de Limburgse link is niet alleen met de schrijver Hugo Luiten. Maar ook de locaties, hè? De locaties. Nou, je kunt nooit meer normaal op het terrasje van Mazeik op de markt zitten, want je kijkt anders. Want daar worden drugs afgeleverd. In de kathedraal van Roermond wordt wat bezorgd. Ja, dat gebeurt nu ook natuurlijk. Alleen ik had het niet in de gaten. En nu kijk ik anders. Het is ontzettend spannend. Hij zet je zeker 3 keer op het verkeerde been. Een zeer goede aanrader. Laat je verrassen. Dankjewel, Alice. We gaan het beslist lezen.